bedankt. Oké. Okay. Graag gedaan. Mijn mam, ja. Nee, maar Stanley, mam, dat is dus ook iemand die zelf in de beveiliging zit. Lieve vrienden, we zijn in Den Haag, zoals jullie weten, bij de Veteranendag. We staan nu bij de poffertjeskraam pannenkoeken. We worden er niet voor betaald. En het pannenkoekhuis, man. Pannenkoekhuis, oké. We krijgen zometeen een defilage. Zij is daar bezig hun op te stellen. Ja, daar. Juist, daar, dat plekje. Daar zijn ze dus bezig hun op te stellen en dan komen ze straks hier zo helemaal langs gelopen, die kant op. Ja, helemaal precies, helemaal goed. Oh. En we hebben een plekje. Dus ja, het komt helemaal goed. We zullen het beleven. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Dus ja. Het komt helemaal goed, lieve vrienden. We gaan er straks er lekker van genieten. En vooral dan gewoon op school komen, hè, en zonder hen te gaan douchen. En dan denken van, oh ja, ik stink, weet u? Ja. Ze gaan nog niet lopen, zegt Karin net, maar ik laat jullie toch even weer wat zien. Kijk eens aan, allemaal gewapend en al. Mama, om 1 uur dan gaan we dus de défilé, startschot. Om 13:20 is de flypass en met de F-16, die komt hier ook over, als een jacko. Oké. Nou, ik hoop dat ze dan leven kunnen. Ja hoor. En dat moet ze allemaal meedragen. Ja, dan moeten ze allemaal meedragen. Wat zit erin, stenen? Wat zit erin, stenen? Wat zit erin? Hallo? Wat zit erin, stenen? Van alles, man. Ja. En een hele diepe buiging, echt. Als ik nou een petje had gehad, had ik dat gedaan. Karin! Ja, maar nee, hoeft niet. Nee, je moet er maar in. No. Nee, maar mam, dat doen we nooit met een hoed, maar altijd met een petje. Ja, dan zeg ik al, als ik een petje had gehad, had ik dat gedaan. Maar zo heen. Dat is ook een pet. Dat is een andere. Maar het gaat om. Een baret. Een petje, een baret. Ja. Ik ben die helemaal. Nou ja. Wel een drukte, van belang. Dus. Mooie glimmende gevallen. Maar ja, ik ga nog even wat water drinken, dus ik zie jullie zo meteen wel weer terug. Maar de veiligheid nog, weet je, en dat zit dan weer tussen mijn oren. Het is even eng. Weet je, omdat je al 2 weken in die buitenland zit. In de brandende zon staan. Kijk, en nou begint het niet aardig op koeling te krijgen. Dat is een leuk onderwerp op je kop dan. Hij gaat onze eigen, dat zo meteen die kant draaien.
leeft al niet meer. Succes jongens, zometeen. Succes en sterkte. Alles goed strak aantrekken. Moet ik nog even jullie tas een beetje afkloppen en van achterhand? Nee. Dan hebben ze de openers om. Ja, de. Maar sommigen willen het wel en sommigen niet, man. Ja, kijk, mensen, dit is leuk. Tenminste, wat te doen, man. Ja. Tenminste, wat te doen. Ja, dat zeg ik. Moet ik het ook schoonmaken? Nee, dat hoeft niet. We doen het bij elkaar. Ja. Ja, want je mag niet op die manier langs de koning. Ja, en die gaan ook spelen, mam, zo. Er komen zo meteen nog veel meer aan. U mag hun niet filmen, mam, deze mensen van ja, de Marseille. Ja, moet je niet voor me gaan staan? Nee, dat mag niet. Oh, ruggen wel. De ruggen wel, mam. Oh, nou, dat niet. Had ik. Oké, nee, maar ik zag het alleen even. Koninklijke Marseille nog nooit. Ik heb namelijk een probleem mee gehad. Nou, ik heb alweer een paar op de vlog gehad hoor. Nooit nog geen problemen meegemaakt. Maar ik vind het een helder ook zijn. Dus de. En de stadsschot. Dan gaan ze beginnen. Stop.
ga ik even klappen. Daarvoor zijn we hier, hè. Oh,
blauwe vlag. Jantje komt eraan, man. Ja? Jantje komt eraan. Die blauwe vlag erop. Achter die witte. Ja? Daar loopt Jan. Als het goed is. Jan en Jan die heeft hem vast. Waarom? Wat? Zien wij die dingen? Mama, niemand die ziet hem. Gemeen hoor, dat is dan ook die boom mee. Langs Deflee ligt alles stil. Mama, doe hem even uit, want ik wil maar één streep. Oei. Kom er alleen aan zo. Kom maar vanaf die kant. Doe maar, pak hem maar. Nee. Deze weer even het mandje doen voor.
Het rondje wat gelopen is door al die mensen van dat de... Dat is gewoon net zoals leuk. Hoe heet het nou? Ja, weet ik even niet. Develie? Net als je dus de Develie? Zon onder... Heet dat zo? Oh. Weet ik niet. Zeg dat dan meteen. Develie. Wat heet dat nou? Develie? Develie. We gaan ook eventjes naar de ruimte toe waar onze Willempie zat, onze koning. En ja, dan... De omgekeerde route, het komt allemaal wel goed. De route terug, nee. Ja, het is zo toch? Ik had het zo gaan lopen. Hè? Maar het is hier ook mooi. Nee. Zoals dit gebouw. Want ze lopen zo en dan lopen ze nog langs. Is ook mooi. En langs het gemeentehuis. Langs het gemeentehuis wordt er gezegd. Wij zijn getrouwd. Ja, op die manier. En dan heb ik nog maar één streepje en als die vol, als die ophoudt, dan pak ik gewoon de andere camera. Simpel. Ja, ja. Kijk, schat. Alleen mijn kat gaat nou irriteren. Route Develé 2019. Ja, Google die weet alles. Kijk, route B. Defilé. Veteranendag. Haag. Nee, route vet. Dat doe ik zo hartstikke deed 2019. Afbeeldingen. Kijk. Oh, die mee. Kruis. Wil ik hem even opslaan. Afbeelding opslaan. Staat ook nog. Eén keer. Kijk. Ho! Oh. Ah, hij is warm. Ja, dit doet het niet. Kijk, Malieveld. Hazenzo. Spuikalvermarkt. En dan de Fluwelengracht, Herengracht, Prinsengracht. En dan zo weer terug. Oké. Ja. Nou, dan weten we dat ook weer. Gaan we dat even doen. Precies. Ja, lieve vrienden. En daar zat onze koning op die tribune. En dat is de hele vuurendag. Ja, het was hier echt een hele volle toestand. Maar de koning, die was hier ook, onze koning Willem-Alexander. Waarschijnlijk ook Maxima, dat weet ik niet. Oh nee, die was er niet bij, maar Willempie wel. En ook daar heen een heleboel van die boel wat weggehaald. Dus ja, maar we gaan verder. Ik zou zeggen, tot later. Nou, en daar zit Karin dan lekker. Ja, ik wel. Ja. Niet, tenzij iemand hier naartoe gaat zien. En daar ligt. Hallo. Ik was al wat aan het vertellen. En toen kwam mama er weer tussendoor met dat vloggen. Fijn. Ja. Altijd fijn. Niet, tenzij iemand hier naartoe gaat zien, was er vorig jaar misschien als hij van land, hè? Ja.
denk je dat ik dat begrijp of zo? Maar in ieder geval, wij gaan zometeen weer naar de trein. Ik dus. Roderick brengt me weg. En Karen blijft lekker thuis. Of niet dan? Ik wel. Ik wel. Ze is verbrand. En ik ben ook verbrand. Helemaal leuk. Top. Ja. En die ligt zo lekker. En die ligt zo lekker. En daar ligt er een lekker. En daar bij het raam ligt er eentje. En waar de andere is. Oh, daar. Hey, schat. Dus ja. Ik zou zeggen, we zien elkaar straks. Doei doei. Ja, lieve vrienden, we zitten weer eindelijk in een taxi. Ja, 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 ja. Amsterdam, Hemhavens, oké. Maar we gaan dus weer onderweg naar mijn huisje, naar Den Helder. Ja, naar Frodo en Eowyn en Gandalf. Het is een hele kleine taxi. Ja, mijn booster die staat erin, maar met moeite en pijn. Hebben ze hem erin gekregen? Twee man sterk. Ja, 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 ja. Ook dat nog. Ik zit naast een hele leuke, lieve taxichauffeur. Hij wil ik het liever niet erop dan wel erop. Zo, die gaat even hard. Halleluja. Ja, politie mag halen. Zo is dat. Maar in ieder geval, lieve vrienden, ik ben blij als ik thuis ben. Want door alle hectische gedoe heb ik logischerwijs ook weer knallende hoofdpijn. Ja, ja, maar we gaan door met een lach en een traan. Ik zie jullie straks wel weer. Doei, doei. Ja, lieve vrienden, we zijn weer thuis. Ja, en ik ben moe. Wil jullie niet weten. Ik geloof dat het niet al te donker is. Ik hoop van niet. Maar in ieder geval, ik ga een bakje koffie nemen. Ik ga mijn gewassen en ik denk dat ik mijn bedje induik, want ik ben kapot. Echt, back off. Ja. Ik zet even de boel tegen elkaar open. Keukenraam open, tuindeur open, want het is hier niet op de harde. Maar ik ben wel blij dat ik er weer ben. Het was een prachtige, mooie, bijzonder, onvergetelijke, indrukwekkende dag. Ik sluit deze dag dan ook met heel veel respect, eerbied naar de veteranen toe. En ik wens jullie allen ook een welterusten, slaap lekker met mooie dromen, gezond weer op en graag tot aan de andere kant van de nacht. Zeg doei doei.